Maar je niet weten, hè? Alleen. Wat zei je? Verkeerde veld? Wat helemaal daar naar het parkveld. Oh nee. Oh. Ik hier. Zit hartstikke in die jongen. Je wordt eens in ijs kapot zien. Nou, dit is dan wel genieten, jongens, hè? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja, wat is het? Eindjes. Doe je 2 eindjes doen, ja. Een blauwe en een oranje. Ik moet dan met die... Oh, heeft hij hier van zaken gekregen? Wat leuk. Nou, dat lijkt het nou zo zaken te basketballen. Maar dan mag je voetballen, hè? Ja. Eens Rusterveen. Was die bal eens vastpakken, hoor? Hoe lang heb je dat reden? Hier waaien 20 minuutjes, denk ik. Jochen horen samen en 10 uur om spelen. Maar dan was de klein om. Ik ben hier in de klein, hè? Met hier de klein, dus ik neem alle klein mee. Ik had een pakje van Ilda. Even nog een extra bodywarmer voor de warmte. Een tas met Ilda spul. Pampers en watergoed spul. Die zit er zo nog niet aan. Ilda gaat mij. En Joet bent Chip en Jelke dwangende mij het huis. Wat die in de tas? Dat kibbel. Ja, en Jelke en Chip ben dus boeten om mij de oorbouw dwangende. Moesten nog wat planken op. Dus dat zitten ze Joet wel stijger om te opbouwen, dat soort dingen. En voor de rest zorgen we wat er daar Joet brengt. Eerst in ieder geval het voetbalveld. Ik hoop dat het droog blijft. Het spant er wat om. Dus we maken ze daar een leuke dag van. Ik zou zeggen, via het net. Maar die kleren al, hè? Ze waren een kleren op ziekje? Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Hey, wat doe je hij ten oma Chibbe? Doei! Doei, Chibbe. Lekker werken. Werken. Doei. Hey, ontaas. Doei, doei. Ja! Maakt het niks uit, allemaal maar willen, hè? Dan hebben we deze hele periode op. Ja, dat is wel weer, ja. Ja, ik ben heel benieuwd, joh. Wie komen hier bij het voetbalveld en Ivan en ik zijn net thuis. Omdat we bijna de pannenkoektrein was, zuster. En dus wie. En iedereen kreeg pannenkoek, behalve wie een pannenkoek kregen. Dus daarom hebben we lekkere pannenkoeken. En voordat die helemaal te weten. Maar je niet weten, hè? Alleen. Ik ga in een pauze op iets. En in een stoetje. Dat mij wel weten en in een pauze. Dus doei! En vergeet net te liken en te abonneren. Doei! Jut. Lekker zaken. Nou, dan gaan we op naar Serhuster. Veel achter de... Stiekem al. Ja, dat snap ik, want het ziet er nog wel heel heerlijk uit natuurlijk. Wat een leuke idee, net voor jou ook. Ja. Super lief. Alle het waar. Vet knap. Prettig werk, hè? Ja. Nou, we zijn in Serhusterveen. Wat zei je? Verkeerde veld? Wat helemaal daar naar het parkveld. Oh nee. Orenkant op beeld nou? Nou, we moeten even weer waarom. Maar we gaan zo los in Serhusterveen. Nou, we gaan goede veld voelen. Ze zullen eerst nog even lekker in traapje. Even op warmje. Hey, is er de mofjes hoor? Oh, lekker warm. Zitten! Helpen, Lucas! Lucas, helpen! Rol de Arios! Rol de Arios! Oei, ja maar zaken. Goed proberen. Hop in! Goed zo. Binnenlijn, iemand! Beginnen! Laatste zaken! Ja, goed! Oh. Doe maar! Oei! Goed, ja! Terug weer! Doe maar die haast! Goed zo! Yes. Voorzet! Paas! Goed! Oh, jammer. Jammer! Ja. Nog een keer! Paas staat iemand vrij! Ga voor! Heel mooi. Milan. Voorzet! Ja! Oeh, ja. Oeh. Oeh, hè. Dat spande er wat om, jongens. Klasse, applausje, jongens. Kom op, Iwan. Oh, jammer. Ondertussen is Ilda mooi aan het kleuren. Oeh, een luchtballon. Wauwie. Kom, Iwan! 3! Oei. Ja, hoppa. Was toen letterlijk op voetbal? Ja? Maar ik kan hier famkes in het veld, hè? Ilda letterlijk voetbal, ja. Dat is wel leuk, hè?
Best. Zaken we naar de thermoclean uit. Goed teken. Nou, we gaan pauze. Zaken in de thermoclean uit. Zaken pauze. Kom, gaan we naar de kleedkamers. Ja, hier pauze, hè? Gaan we hier pauze? Oh, we gaan hier pauze. Was dit even uit, hè? Oké. En we gaan terug naar de tweede helft. Nou, het staat nou 1-1, dus het kan nog alle kanten op, jongens. Nou jongens. Ja. Ja, zaken bloemen doen. Bloemen steen zaken. Rolf! Zit vrij. Pas. Ivan, oeh. Zit er Milan. Oh, jammer. Kom op, Aniek. Oei, jammer, Aniek. Kom hier! Ja, hartstikke. Kom op, zaken, zie ze. Kom op. Kom op, zaken, zet hem op. Wat rennen? Terug zaken toch maar. Kom maar, probeer die zaken. Probeer hem uitpakken. Nog een keer. Oh. Ik hier hem. Zit hartstikke jongen. Hey. Nou, het is 2-1 geworden en nou maar eens nog even op het doel scoren. Goed zo, jongen. Hoppa, klasse Ivan. Pakken Lucas. Oh, goed zo, jongen. Topper. Kom op, Aniek. Ja, super. Hoppa, hatseplat. Roelie, scoren! Oh, jammer. Hoppa. Oh, mama, eens even shit, wat is dit? Krijg je wel een lekker ijsje? Geen zien wel jongens. Oh, dankjewel. Eigenlijk leuk, jongen, lekker. Ja, maar dit is mooi, want ik ben een trainer en Dirk een leider. Had ik wel niet. Ja. Nee. Gaan ze nog een bijs neer? Ja, gewoon lekker op je. Ja, mem. Oh, die is koud! Moet erin. Memmy? Ja. Oh, lekker man. Toppie. Ja, Lucas stil in de goal. Hoppa. Mooi voetbal, jouw iedereen een handje jongens. Mijn handje aan zaken. Jouw midden poetsjes maar. Oh, daar zit nog in. Zit er in hoor? Hier wordt je ijs kapot ja, nee. Lekker heel nou? Oh, bof komt. Tref stoet even. Zullen we bijna een pakken? Dan gaan we naar de kleedkamers. 2-1, toch? Ja, voor u. Ja. Nou, wel lekker ijsje, hé. Wel leuke verrassingen, hè? Ja, maar ik snap hun nek wel. Wie is toch hier, toch? Komt mooi uit. Waar je mooi jongen, hè? Nou, lekker op. Moet je een drink pakken? Ga ze ook lekker pannenkoek voor zaken krijgen? Dus ik je dus op in mijn serpessa. Ja, dat had je net. Nee. Nou, 2-1. En warm. En warm, ja. 2-1 voor u. Ja. We gaan op naar Broeksterwoord. In mijn wachting, rij je in mijn wachting? Ben met een beetje gekkie. Dus ja, soms maakt ze even een beetje. Ja, dan maak het even kwijt. Dat ze even de jacket kwijt. Ja, en dan nog weg gewoon. Dan dat ze weg gewoon, zoals nou is ze weg gewoon. En zaken Thomas, dat denk ik wel eens. Wat is het voor Niel daar? Een blomke? Wat met mijn zin. Oh, wat een mooie. Wiet, maar geel. Kom maar, joh. Zo zou je zien hoe vier het heit en nou met chibben binnen met hoes. Ze zijn alleen in een hoes, denk ik. Komt te eten. Oh, mama Sjen. Sure, al heel wat planken erop. Netjes. Eerst maar even wat eten. Ze zijn in de hoes. Kom maar, ze zijn in de hoes. Fight. Een blomke. Lukt het wat? Ja. Zijn er mooi uit, hè? Ja, super. Netjes. Ja. Lekker broodjes. Nou, goeie. Wat een gezellig hier. Heb je lekkere broodjes? Nee, net meer. We gaan het al heel op. Oh, lekker. Dat is toch een mooi shirt, John. Hey. Mooi kleur. Dank je, Els. Lekker, lekker. Wie willen we lekker eten? De handen maar terug? Ja. En de jeugd is aan het watchen. En de horen jeugd, hè? En de horenjeugd, hè? Buurman en buurman? Ah, je toon. Jim shirtje nog en daarom moest wel helpen natuurlijk. Oh, ze is net helpen. En tante Ilse hier even een lietse lading zon in uw zonbak kipt.
krijg je nog, denk ik. Ja, het eten weer groter als de maag. Dat is hetzelfde idee. De zoombak weer... Nee, het zoon weer groter als de zoombak. Ja. Hi, Fami. Nou, we gaan lekker chillen. Het is een beetje mij iets waar, jongens. Lekker waar, hè? Heerlijk. Heerlijk, lekker van genieten. Lekker niks doen. Lekker. Ik dacht dat tante Ilse een lietsbultje zoon op Harry's hoor. Alleen de Grutte show voor Hele bak vol, hé. Die komt er zelfs hoe in, hé. Dat is wel mega Ja, krap. dat is ook wel leuk. We hebben een mooie bult, toch? Mega krap, man. Ja. Wat ziek je, Jim? Oh, zie je wel hier blomkes? Maar dan kan je een bakje pakken, we hebben ze in kennen. Alles zo. Ja. Ja? Ik zet je wel een bakje. Ik heb ze daarin doen. Tja. En een bakje met mij. Ik heb ze daar mooie kinderen. Was het lekker bakje? Hè? Pak maar nog hier. Tja. Lekker. Alsjeblieft. Zit je rustig gewoon alle tijd. Wat heerlijk dit mooie waren, jongens. De hele volle blomkes. De ervaring natuurlijk ook nog wel gewoon, denk ik. Maar mijn ziekje. Echt voor jou echt lekker. Achter die light ik niet in. Wauw. Nee, kind. Een nijtuintje, ja. Zo, dan kan het popcorn weer in. Zo. Ik wil wel even in die tuintje. Ja. Hoppatee. Nou, perfecto. Tadada. Dit is mooi, Hilda. Is het zo in de zoombak? We staan graven. Oh, cool. Nou, dit is toch wel genieten, jongens, hè? Heerlijk, lekker boeten zitten. Bench, mooi boertje. Met Nou jongens, dit was weer echt zo'n typische sneun. We hadden heerlijk aan het voetballen geweest vanmorgen. Zaak het mij 1-2 won in Ruisterveen. Ze weer net helemaal op hun scherps, maar toch gaan ze nog won. En Jelke en Chip hadden de hele dag mij het hoesdwaande geweest, boeten om. Dus dat begint al aardig op te likje. Ze zijn al heel fier. En Ilse en ik gaan lekker boeten zitten. En de bel lekker boeten wordt, want het weer heerlijk varieus zwaar. Dus echt genoten. Ik zal zo even eten, meidje. En dan leeuw ik het voor jullie weer. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via net het chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Want night voor. Hoi hoi!